De parkeerkelder van de 33 appartementen onder het Couperusplein wordt alle jaren schoonmaken. Want deze hemelactie doggen vaak bewoners mee. Justerjong zou de skinnergarage feestelijk open worden door een 86-jarige bewoner. De 86-jarige bewoner die ik hoop hier met het skinmaatje, die zou het land trokken hebben. Dus die stier maar nog een bewoner op de oprit. En zodra het land trokken heeft weer, zou een mevrouw met haar auto de garage binnenrijden. De 68-jarige automobiliste stapt uit om haar toegangspas van de parkeergarage te pakken. Maar ze vergeet de auto op de hoornrem te zetten. Terwijl ze uit de auto stapt en even boeten de auto staat, begint de auto te rijden en rijdt nu onder de ta. En de man is het vervolgens onderkaan? De twee mannen die te staan, dus er werd één van aan de kant te springen, maar de 86-jarige die lukt dat net meer. Die probeert de auto naar het zin te houden, dat lukt niet en de auto rijdt door hem heen. De hulpdiensten binnen er gauw bij, maar de man is net meer te redden. De politie spreekt van een dramatisch ongeluk dat de 50 bewoners van het appartementencomplex nog heel tijd in een besnijing had. Het is vreselijk. Hè? Er zijn mensen wandelen, die wennen in een flat, die kennen waar goed. Er komt erbij ook, het wie koopje weer een heel grote mensen, dus het weer een heel grote emoties die hier omhoog kwam te zien. Heb je de mensen die slachtofferhulp ontbieden? Ja, mijn collega's, het is vlak bij het politiebureau, mijn collega's winnen ik vrij gauw en die had dus de mensen opvang en onbeen, heim slachtofferhulp nodig, dan kan dat.